just took a page out to be loved and nothing more. And you kept your word. Do you wanna matter the way that someone leaves this world? So just level. Ja, dames en heren, vanavond 20:30 kunt u weer genieten van de Royal Frisian Showavond met het Hinder van Harig, muziektheater en natuurlijk met de Friese paarden in de hoofdrol. We hebben ook nog een nieuw item op de Hengstenkeuring, Hengstebal genaamd. En het wordt een prachtig evenement later op deze middag. Maar eerst vervolgen wij de tweede bezichtiging. Groep 5 dient zich zo dadelijk aan hier in de keuringsbaan. Lisa Weekman vertaalt alles in het Duits. Kenny Verbeem doet dat in het Engels en in het Spaans hoort u Ruben Boscha. Tweede bezichtiging, groep 5. Beginnen we deze groep met het voorstellen van de nummer 31. Totaal is nummer 31, nummer 31, 31. Zeger Wietske van het Koetshuis. Treft een zoon van Ulbe 506. Uit een stermerrie van Karst 362. Fokkereigenaar J.B. Stienstra in Bemmel. Dus de nummer 31, Ulbe 506, dan Karst 362 en Tjamme 276. We zijn weer begonnen.
Hengsten van de jaargang 2023 in de keuringsbaan. Volgende hengst vinden u in de catalogus op de nummer 229. 229 nu, 229, 229, 229. Zwaan Boszorg. Zijn zoon van Hilbrand, 525, uit de sterrenmerrie van Tjalle 454. Fokkereigenaar Stoeterij Boszorg, BV in Sint-Antonis. Nog even samenvatten, nummer 229 van Hilbrand 525, dan Tjalle 454 en daarachter Pier 448.
Volgende jonge hengst is catalogus nummer 297. Nummer 297. Nummer 297. 297. 297. Janke van Schaefer. Ook een zoon van Hilbrand, 525. Uit een sterpreferentenmerrie van Wolke, 371. Fokker-eigenaresse Janneke Schaefer uit Zwolle. Dus nummer 297, Hilbrand 525, dan Wolke 371 en dan Wieger 334.
Volgende hengst die voorgesteld wordt aan de hengstenkeuringcommissie betreft catalogus nummer 83. Nummer 83 is binnen nummer 83, 83, Wouw van Vriesburg. Zoon van Wolter 513, uit de stermerrie van Johannes 484, fokker, eigenaar W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijlpade. De nummer 83 dus, Wolter 513, Johannes 484 en dan Beert 411. Mooi om zo nu en dan applaus te horen, dames en heren. Belangrijk selectiemoment hier vandaag, deze tweede bezichtiging. Waar het ook gaat om de toekomst van ons stamboek, het KFPS. Volgende is alweer binnen. Top, lekker strak vandaag. Gepresenteerd wordt hengst nummer 290. Nummer 290 in de keuringsbaan. Nummer 290, 290, 290,
Willem van Stal Herven. Een zoon van Herre 524. En een stermerrie van Wikke 404. De fokker is M.J.J.M. van Leeuwen in Afferden. Is ook mede-eigenaar samen met Ade Grauw in 's-Hertogenbosch. Dus de nummer 290 van Herre 524, Wikke 404 en daarachter Hartse 425. Deze tweede bezichtiging is mooi om zo nu en dan een reactie vanuit het publiek te krijgen. Je hoort het zo links en rechts het applaus opklinken. We gaan door met hengst nummer 364. Nummer 364 in de keuringsbaan en nummer 364
364 364. Wobbe T. van Sessing is de naam. Een zoon van Faust 523. Uit een kroon triple A-merrie van Tiede 501. Hengst is gefokt en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. Nog even herhalen, 364 Faust 523 maal Tiede 501 en dan Mijnse 439. We gaan naar de beoordeling van hengst nummer 92. Catalogus nummer 92. 92, 92. Imke van Freitwen. Is een zoon van Elias 494. Uit een stamboekmerrie van Bartele 472. Fokkers-eigenaar Freitwen Newtown in the United Kingdom.
Dus nummer 92, Elias 494, Dan Bartele 472. En daarachter het bloed van de hengst Maurus 441. Laatste in deze groep is nummer 366. Catalogus nummer 366 in de tweede bezichtiging. It's de nummer 366, 366, 366. Zidane van Skeijedam. Zoon van Faust, 523. Uit een sterpreferente dubbel A-merrie van Pier 448. Fokkers, eigenaren
van Doorn in Schiedam. Nummer 366, Faust 523. Daarachter Pier 448. En dan de hengst de Sietse 385. Second best, all the scars that come with the greenness, and I gave my eyes to the border. Still the seabed wouldn't let me in, and I tried my best to embrace the darkness in which I swim. Now walking back down this mountain, the strength of a turn and a tide, and the wind so sore that my skin. Yeah, the sun's so hot upon my skin. Looking out at this happiness, I search for between the sheets, or feeling blind and realize all I was searching for was me. Oh, all I was searching for was me. Keep your head up, keep your heart strong. Keep your mind set, keep your head low. En dat waren ze, dames en heren. Ze komen weer gezamenlijk binnen. Spannende, enerverende momenten gaan volgen. Zult daar maar een hengst hebben lopen die je gefokt hebt of die in bezit is. Zo dadelijk weer de beslissing van onze hengstenkeurcommissie. Als het gaat over de hengsten ingedeeld in de 5e groep.
Hengstencommissie bestaat uit Corrie Terpstra van der Meer, Elle van Gasten en Popke van der Meulen zijn er weer uit. We krijgen aanstonds de resultaten te horen van deze 5e groep tweede bezichtiging hengsten. De uitslag van groep nummer 5, nummer 31. Een hengst met een voldoende jeugdige opdruk die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Dat voldoende verticaal in de hals is, ook voldoende in de bovenlijn. Met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit en lang gecoat. Ook met voldoende royale hoeven. In stap zien we een ruime en actieve stap die correct is in het voorbeen. In de draf zien we een draf die voldoende ruim is, ook voldoende buiging laat zien. Die misschien iets in de lichaamshouding nog iets opwaartser mag zijn, maar wel met een goed uitleggend voorbeen. Deze hengst was nog niet ster. Deze wordt vandaag wel ster verklaard. Gaat ook mede naar de voorrijdagen. Ook mede vanwege de afstamming Ulbekarst en het verwantschapspercentage van 16,62. Man is blij in ieder geval. Nummer 229, een hengst met veel rasuitstraling. Een heel mooi front, is ook voldoende evenredig gebouwd. Zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook iets week gecoat in het beenwerk. De stap is voldoende actief, maar zou in de bewegingsafloop van het voorbeen iets correcter mogen zijn. In de draf zien we een goede buiging in het achterbeen. Zou iets meer het voorbeen mogen uitleggen. Is ook nog wel iets zoekend naar de balans. Ook in de draf zien we een erge slinger in het voorbeen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Dan 297, ook een hengst met een goede rasuitstraling, veel behang, verticale hals, is voldoende gesloten in de bovenlijn. Ook deze hengst is iets hellend in het kruis, maar heeft daarin voldoende lengte. Het beenwerk is voldoende droog, maar ook deze hengst is iets week gecoat. In stap zien we een ruime, takmatige stap die wel iets actiever doorgestapt mag worden. Ook iets toontredend is in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we voldoende buiging, maar in de draf mag deze hengst ook meer tot dragen komen. Ook iets meer lichaamsgebruik laten zien. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 83, een voldoende jeugdige hengst die iets edeler in de hoofduitstraling mag zijn. Wel een hengst met een verticale hals, ook voldoende in de bovenlijn. Is iets hoog en iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van een goede kwaliteit, ook met een correcte hoek in het achterbeen. Ook lang gecoat. In stap zien we een actieve stap met een goed lichaamsgebruik, ook correct in de voorbeenafloop. In de draf zien we een hengst die opwaarts draaft met veel kracht en ook veel souplesse en lichaamsgebruik. Deze hengst gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 290, een hengst met een hele jeugdige opdruk. Ook
Veel rasuitstraling. Een hengst die verder evenredig gebouwd is met een hele sierlijke belijning. In het beenwerk is correct. In de achterbeenstand heeft ook beenwerk met een goede kwaliteit. Is hard en droog. In de stap zien we een voldoende actieve stap, ook voldoende ruim. In de draf is een hengst die met een opwaartse lichaamshouding draaft. Ook veel kracht in het achterbeen toont. Deze hengst wordt ook uitgenodigd voor de voorrijdagen. ...364, een hele langgelijnde, hoogbenige en sierlijke hengst... met heel veel lengte in de hals, een correcte bovenlijn... ook heel veel lengte in het voorbeen. Het beenwerk is correct gesteld, ook van een goede kwaliteit. In de stap zien we een ruime, actieve stap met lichaamsgebruik. In de draf draaft de hengst met veel ruimte, ook veel souplesse... Zou nog iets meer met het achterbeen door mogen treden, maar legt het voorbeen heel mooi ruim uit. Ook deze hengst krijgt een uitnodiging voor de voorrijdagen. Nummer 92, een hengst met een goede rasuitstraling. Een verticale hals, ook een correcte bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is correct en van goede kwaliteit. In de stap zien we een ruime, taktmatige stap. In de draf laat deze hengst een draf zien met voldoende lichaamshouding. Ook een goed achterbeengebruik. De hengst heeft als vader Elias en we gaan hem proberen in de voorrijdagen. Nummer 366, een hele grootramige, langgelijnde hengst die iets steile schouderligging heeft. Ook sterk is in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is iets sabelbenig in het achterbeen. Heeft wel een hengst met royale hoeven en lang gekoot. De stap is voldoende taktmatig, maar is iets kort, ook iets gehaast. Zou ook iets meer lichaamsgebruik daarin mogen laten zien. In de draf zien we een ruime draf met die iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. Ook kan de hengst iets meer tot dragen komen. Deze hengst gaan we niet uitnodigen voor de voorrijdagen. En dat was dan de uitslag van deze vijfde groep met 5 hengsten die verder gaan richting de voorrijdagen. Proficiat aan de mensen achter de volgende hengsten. Nummer 31, 83, 290, 364 en 92. Gefeliciteerd. We gaan naar groep 6. De eerste mag binnen in groep 6. En dat betekent, dames en heren, dat tot nu toe 15 hengsten zijn doorverwezen naar de voorrijdagen. Vanmorgen uit de eerste 4 groepen waren het er 10. En hier uit groep 5 komen er 5 bij. Dat mooi. Groep 6. Ja, dan zijn we altijd weer nieuwsgierig naar de kwaliteit van zo'n volgende groep hengsten in de tweede bezichtiging.
Zijn het hengsten allemaal mooi voorbereid op een opwachting die ze hier maken op de hengstenkeuring van het KFPS. Nummer 299 staat in de baan. 299, 299, Zorro O. Is een zoon van Hilbrand 525. Komt uit een kroondubbel A-merrie van Beert 411. Fokker, eigenaar C.E. van Arselen, Nielsson in Hellevoetsluis. 299 dus. Waarin we terugzien Hilbrand 525, Beert 411 en Nano 372. Ook hele mooie afbeeldingen achter de tribunes. En richting de eregalerij hier. Hele mooie afbeeldingen van hengsten van ons KFPS. En dat begint al met hengsten die het nummer 100 meekregen of zoiets dergelijks. Leuk om eens een keer die foto's te gaan bekijken. We gaan nu eerst kijken live in de piste naar Zorro O.
Inmiddels kijken we naar hengst nummer 298. Nummer 298 is binnen. It's the number 298, 298. Wiebald van Horp is de naam. Ook een zoon van Hilbrand, 525. Komt uit een stermerrie van de hengst Gerben 479. De fokker is JP Mensink in Zwelo. Eigenaren SD Stables Mierlo, HNF van Rossum in Mare-Kessel. Dus nummer 298, Hilbrand 525, dan Gerben 479 en Haartse 425. In deze zesde groep tweede bezichtiging hengsten kijken we naar hengst nummer 338. Catalogus nummer 338.
It's the number 338. De eerste hengst nummer 338, l'étalon suivant le nummer 338, Burg Boomstra van Ravels. Ook dit is een zoon van Hilbrand 525, komt uit een sterpreferente merrie van Sape 381, fokker eigenaresse Jenny Boomstra in Drachten. 338 is van Hilbrand 525, dan Sape 381 en dan Heerke 254.
In de keuringsbaan hengst nummer 357. Nummer 357. De nummer 357. 357. 357. Winston van de Beestmanweg. Ook een zoon van Hilbrand 525. Uit een stermerrie van Nane 492. De fokker S. Frenken in Aalten. Hij is ook eigenaar samen met JHH Frenken uit Aalten. Dus nog even samenvatten. Nummer 357 van Hilbrand 525 maal Nane 492 en dan Jesse 433. Ja, ik vind het wel leuk om, ik snap de ene kant wel.
Aan de hengstenkeuringscommissie wordt voorgesteld hengst nummer 340. Catalogus nummer 340. Next stallion, number 340. De eerste hengst 340. L'étalon suivant de nummer 340. Jelle van de Meijkade. Is een zoon van Gosse 526. Moeder sterpreferent. Stamt af van Tjalle 454. Fokker-eigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. Nummer 340 van Gosse 526 stamt Tjalle 454 en daarachter Volkut 353.
Presentatie van hengst nummer 94. Nummer 94. 94, Zep van stal Vrolijk. Is een zoon van Pier 448. Uit de stermerrie van Bartele 472. Hengst werd gefokt bij JJA Vrolijk in Ommeren. En is in bezit van Licia van Egmond in Rijnsburg. Nummer 94. En daar zien we de hengsten Pier 448, Bartele 472 en Maurus 441.
128 opgesteld. 128, 128, 128, 128, Wikke KDG. Is een zoon van Mathies 504. Moeder een verderboekmerrie van Torben 466. Fokkereigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. Nummer 128 dus, Mathies 504, maal Torben 466 en dan Velle 422.
Dan zijn we alweer aangekomen bij de laatste hengst in deze zesde groep. Catalogus nummer 124. 124 is binnen. 124 now. 124 jetzt et maintenant le numéro 124. Theo Herne van het Butenhiem. Is een zoon van Johannes 484. Komt uit de modelsport dubbel A-merrie van de hengst Torben 466. Fokt en in bezit van E. Rusgen Klaasens uit Wijnjewoude. De nummer 124, waar we terugzien de hengsten Johannes 484, Torben 466. Overigens, dames en heren, deze hengst is van het jaar 2022. En dat waren de hengsten ingedeeld in groep nummer 6. De collectie komt weer binnen. Met een mooie tune van de firma Koopmans betreden ze de keuringsbaan. Spannend muziekje, spannend dames en heren voor inzenders, voor fokkers. Hoe zal de uitslag zijn van deze groep? Tot nu toe 15 hengsten doorverwezen naar de voorrijdagen. De lat ligt hoog dit jaar.
Hengstkeurcommissie is eruit aangaande groep 6. Wanneer de hengsten bekend zijn die doorgaan, gaan we hierna huldigen. Dan verwachten we weer fokkers en eigenaren van de aangewezen hengsten uit groep 5 en groep 6. Het woord aan de voorzitter van de hengstenkeurcommissie, Corrie Terpstra van der Meer. Ja, dankjewel. De uitslag van groep 6. We beginnen met 299. Een hengst met een goede rasuitstraling, voldoende in het front, een goede schouderligging. Hengst heeft een sterke bovenlijn met een voldoende lang iets hellend kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap laat hij een stap met voldoende tact zien, ook correct in de voorbeenafloop. In de draf laat deze hengst een opwaartse draf zien, kan daarin heel goed schakelen. Laat veel balans zien. Deze hengst gaat mee naar de voorrijdagen. ...298, een langgelijnde hengst met veel voorbeenlengte... ...die een sterke bovenlijn heeft, ook voldoende lang kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Hij heeft ook een lange schenkel in het achterbeen. In de stap is hij voldoende taktmatig, maar zou iets meer buiging in de sprong mogen laten zien. Is ook toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, maar waar de hengst nog iets meer opwaarts kan blijven lopen. Ook iets meer ruggebruik mag laten zien. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. ...338, een hengst met nog hele jeugdige opdruk, voldoende ras, lange verticale hals. Hengst die in de rug wel iets sterker mag zijn, ook een iets hoog en kort kruis heeft. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen hebben. In de stap is kort, iets gehaast, wel voldoende taktmatig. In de draf mist de hengst de kracht en de draging in het achterbeen. Zou daarbij ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Ook deze hengst krijgt geen uitnodiging voor de voorrijdagen. ...357, een hengst met heel veel rasuitstraling, heel veel behang. Wel een hengst die in bouw iets vroegrijp aandoet, iets zwaar in het front is, maar een hele goede schouderligging heeft. Ook een correcte bovenlijn, een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog. In stap zien we een voldoende ruime en taktmatige stap. In de draf waardeert deze hengst zich op met een heel sterk achterbeengebruik. Is daarbij voldoende opwaarts. Laat ook voldoende lichaamsgebruik daarbij zien. Hengst gaan we meenemen naar de voorrijdagen. ...340, een hengst die iets vroegrijp aandoet. Ook iets zwaar is in het front, wel met een goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn, zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Hengst beschikt over voldoende droog beenwerk, is iets smal in de hoeven. In de stap zien we een stap die iets meer regelmaat mag laten zien. In de draf zien we een hengst die wel voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar iets meer over de rug mag komen. Hengst wordt niet meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 94, een hengst die in totale opdruk iets jeugdiger mag zijn. Wel veel front heeft met een hele zware hoofd-halsaansluiting. Wel een hele royale schouderpartij heeft. Een goede bovenlijn heeft met een iets kort kruis.
Het beenwerk is iets sabelbeniger in het achterbeen en zou ook iets meer kwaliteit mogen uitstralen. De stap is iets gehaast en mist daarbij iets de tact. In de draf zien we een draf die voldoende ruim is, maar waar het achterbeen iets directer en iets verder onder de massa geplaatst mag worden. Deze hengst wordt ook niet meegenomen naar de voorrijdagen. Dan nummer 128, een hengst met een jeugdige opdruk, mooi in het front. Hengst die in de totale bouw iets opwaartser gebouwd kan zijn. Wel met een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Hengst beschikt over fijn en hard beenwerk. In de stap zien we een stap die erg kort is, die iets meer lichaamsgebruik daarin ook mag laten zien. In de draf zien we een hengst die toch iets met een te hoge ritme draaft. Ook iets meer tot dragen moet komen, iets meer souplesse mag tonen. Deze hengst wordt ook niet meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 124, een 4-jarige jeugdige langgelijnde hengst met heel veel lengte in de hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Een hengst die ook voldoende voorbeenlengte heeft, ook voldoende in de voorbeenlengte is iets hoog en hellend in het kruis. Hengst heeft fijn en hard beenwerk. In de stap zien we een pas die toch iets kort is, ook iets gehaast, maar wel met voldoende tact. Deze hengst is in de stap ook correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een draf met een iets hoog ritme en zou daarbij iets meer tot dragen mogen komen. Ook deze hengst nemen we niet mee naar de voorrijdagen. 2 hengsten aangewezen vanuit groep 6, de nummers 299 en 357. Fokkers, eigenaren van de doorverwezen hengsten, wij verwachten u in de baan. Fokkers, eigenaren van de nummers 31, 83, 290, 364, 92, 299 en 357. We gaan naar de huldiging. Het moment van de Fokkers-eigenaren op deze eerste dag van de KNFPS Hengstenkeuring in het nieuwe jaar 2026. Weer een ronde verder op weg naar de voorrijdagen later dit jaar. Ze liet de dames zo mooi weer in de Friese klederdracht. Dames en heren, gaan de bloemen uitreiken. Felicitaties komen er van de Hengstkeurincommissie. En we gaan de Fokkers-eigenaren erbij halen. Komt u binnen. Aangewezen nummer 31. Zegerwietske van Koetsuus. Van de Ulbe 506 paal Kast 362. Gefokt en in bezit van de JB Stienstra uit Bemmel. Gefeliciteerd.
83, Wouw van Vriesburg, een zoon van Wolter 513, uit de merrie van Johannes 484, fokkers-eigenaren W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijholt-Pade. Dit is uw moment. 290, Willem van Stalherven, van Herre 524 maal Wikke 404, fokker en eigenaar M.J.J.M. van Leeuwen in Afferden, mede-eigenaar A. de Grauw in Sertogenbos. 364, Wobbe T. van Sessing, de zoon van Faust 523 maal Tiede 501, gefokt en in bezit van de familie Tank in Vragender. En de nummer 92, Imke van Freightwan, zoon van Elias 494 maal Partele 472, de breeders and owners Freightwan, Newtown, United Kingdom. Congratulations. ...299 Zorro O. Hilbrand 525 maal Beert 411... gefokt en in bezit van C.E. van Orselen Nielson uit Hellevoetsluis. En tot slot nummer 357 Winston van de Beestmanweg... van Hilbrand 525 maal Nane 492... fokker-eigenaar S. Frenken uit Aalten... mede in bezit van J.H.H. Frenken uit Aalten. Mooie plaatjes weer gemaakt door Digishots. Bloemen daarbij, de lint aangangen. En dan gaat het richting de voorrijdagen. En vanuit die voorrijdagen zal een selectie worden afgevaardigd naar het Centraal Onderzoek op het Hippisch Centrum in Exto later dit jaar. Aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek en dat kan tot 15 mei. En onder voorbehoud van de veterinaire keuring direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. De uitslag hiervan volgt maandag 19 januari. Nou, fokkers-eigenaar keren terug. Zij het gelukwensen ook van de Hengstenkeurigcommissie. En mooie plaatjes gemaakt door onze fotograaf Digishots. Ja, en de paarden worden in beweging gezet. Kom nog een keer voorbij. Dit is de oogst uit groep 5 en groep 6. Gaat u gang. Harm, hek aan.
Loopt mooi, dames en heren. Gaan we weer naar de 7e groep. Tweede bezicht 2 hengsten. Vandaag nog 2 groepen te gaan. Onze ringmeesters hebben het eerst strak voor elkaar. Klopt lekker vlot achter elkaar door. Groep 7 begint met nummer 288. In de keuringsbaan nummer 288, 288, de 188, Zaragoza SA. Betreft hier een zoon van de hengst Gosse 526 uit de modelsportpreferente Merrie van Alwin 469. Fokker-eigenaar A. van Derper in West-Vleteren. Dus 288, Gosse 526, dan Alwin 469 en Dartsen 420.
Zichting nummer 2 van hengst nummer 347. 347 wordt opgesteld. It's the number 347, die nummer 347, le nummer 347. Wiep uit de Grachten. Zoon van Gosse 526. Arnester A. Merrie van Tiemen 503. De fokker MHA Schothorst in Soest. Eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Even samenvatten nummer 347. Waar we in de afstamming Gosse 526 tegenkomen. Tiemen 503. En dan Alwin 469.
Wisseling van de wacht in de keuringsbaan. Opgesteld hengst nummer 156. Catalogus nummer 156. 156. 156. 156. Wiebe T. van Sessing. Is een zoon van Tjebbe 500. Uit de model dubbel A-merrie van Uldrik 457. Fokkers-eigenaar familie Tank in Vragender. Dus de nummer 156, waar we terugzien de hengsten Tjebbe 500, Uldrik 457 en Jorren 430.
door met hengst nummer 161. Catalogus nummer 161. 161, 161, 161. Zero van de Herenbrink. Zoon van Tjebbe 500. Uit een sterk dubbel A-merrie van de hengst Menne 496. Gefokt en in bezit van stal Herenbrink in Lieder-Holthuis. Dus de nummer 161 van Tjebbe 500, Menne 496 en Alwin 469.
Volgende hengst in de tweede bezichtiging betreft hengst nummer 32. Catalogus nummer 32 is binnen. Nummer 32. 32, Westergordsen van de Sleger. Betreft een zoon van Band 517 uit een stermerrie van Andries 415, fokker-eigenaar Nicky Slegers in Nuenen. De nummer 32. Band 517, dan Andries 415 en daarachter Olaf 315. Hengst nummer 131 is niet aanwezig. Dat betekent dat we in deze groep naar de laatste hengst gaan.
Inderdaad, alweer de laatste hengst in groep 7, nummer 359. 359 nu. 359, 359, 359. Ipe van de Marsplets. Treft een zoon van de hengst Hilbrand 525 en een sterdubbel A-merrie van Tiemen 503. Gefokt door M. Akkerman Aldeborn en J.N.J. Akkerman Sint-Jacobi Parochie. In bezit van de broeders van Maan in Ede en A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 359, Hilbrand 525, dan Tiemen 503 en daarachter Sape 381. Na deze groep nog 1 groep tweede bezette hengsten en dan gaan we richting het spectaculaire hengstenbal.
Nou mensen, dacht je genieten van de jonge KFPS-hengsten, de jaargang 2023. In dit geval de 7e groep, de hele collectie komt weer binnen. Het uur van de waarheid is aangebroken, zodat ik bekendmaking welke hengsten doorgaan richting de voorrijdagen. Hengsten die doorgaan worden in de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek. Uitgenodigd voor een drietal voorrijdagen waarbij zonder het zadel gepresenteerd worden. En van de hengstenkeuringcommissie een beoordeling krijgen. Deze presentatie komt dichter bij het gebruiksdoel dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. En de eerste voorrijdag dit jaar staat gepland in juni.
Hengstkeurcommissie, dames en heren, heeft weer overeenstemming. Zijn eruit. We gaan luisteren naar de voorzitter, de uitslag van de 7e groep. We beginnen met de uitslag van groep 7, nummer 288. Een hengst met voldoende rasuitstraling, veel behang, ook voldoende lang gelijnd. Is iets zwaar in het front, ook iets met de onderhals eruit. Heeft een goede schouderligging, ook een voldoende bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, is iets stijl gecoat in het achterbeen. In de stap zien we een stap die toch iets kort is. Voldoende takmatig, maar iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf zien we wel een krachtig achterbeen. Hengst heeft iets hoog tempo nodig om tot dragen te komen. Zou ook iets meer ruggebruik mogen laten zien. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. (3:47), een hengst met een jeugdige opdruk. Voldoende evenredig gebouwd. Ook correct in de bovenlijn. Zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is erg sabelbenig in het achterbeen. Verder van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die voldoende ruim en takmatig is. In de draf zien we een hengst die een goede buiging in het achterbeen heeft. Ook voldoende souplesse heeft, maar nog iets neerwaarts blijft lopen. Dus iets opwaartser in zijn lichaamshouding mag zijn. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen, ook mede vanwege de sabelbenig achterbeen. Nummer 156, een hele luxe hengst met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd. Een hengst met veel front, ook heel sierlijk in de belijning met een correcte bovenlijn. Het beenwerk is hard en droog. De stap is ruim en actief. In draf maakt hij voldoende ruimte, zet het voorbeen ook voldoende ruim weg. Heeft soms nog iets moeite met de balans, maar mede ook vanwege de goede afstamming gaat deze hengst mee naar de voorrijdagen. Nummer 161, een voldoende jeugdige hengst met een edel hoofd die iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting nog iets. De hals komt iets diep uit de borst, heeft een voldoende schouderligging, is ook correct in de bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is iets week gecoat in het voorbeen. De stap is iets gehaast, maar wel takmatig. En de draf zien we een draf met een goed achterbeengebruik. Ook een goede buiging in het achterbeen. Zou misschien nog iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Maar wel goed genoeg om aan te wijzen voor de voorrijdagen. Nummer 32, een hengst die iets jeugdiger mag zijn in zijn opdruk. Wel een hengst met heel veel front, ook een correcte schouderligging en een correcte bovenlijn. In het beenwerk is hij van voldoende kwaliteit, is iets onderstandig in het voorbeen, ook iets kort gecoat. In de stap zien we een stap die toch kort is, waarbij hij iets meer mag doortreden met het achterbeen. Is in de voorbeenafloop ook iets toontredend. In de draf zien we wel een draf met veel buiging in het achterbeen, maar zouden we graag iets meer lichaamsgebruik willen zien. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 359, een hengst die iets
jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Ook iets langgeleinder mag zijn. Wel een hengst met heel veel rasuitstraling. Veel behang en een goed front. Ook correct in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. B-werk is van voldoende kwaliteit. Is iets week gekoot in het voorbeen. In de stap zien we een takmatige stap die iets meer ruimte mag maken. In de draf zien we een hele krachtige opwaartse draf met een goed dragend achterbeen. Ook veel zweefmoment. Ook een hengst met veel preferent bloed in de afstamming. Dus we gaan hem meenemen naar de voorrijdagen. Proficiat, eigenaren van de hengsten 156, 161 en 359. Weer 3 hengsten door naar de voorrijdagen. Beginnen aan de laatste roep. Deze groep 8 beginnen we met hengst nummer 41, nummer 41 in de keuringsbaan. 41, Welen van stal Bellefleur. Een zoon van de hengst Wander 512. En een sterpreferente prestatiemerrie van Velle 422. Gefokt door W.H. Derksen in Oosterhout. Eigenaar de SD Stables G.A.W. Derksen in Mierlo. Dus de nummer 41 van Wander 512 maal Velle 422. En dan de hengst Lammert 260.
We zagen de binnenkomst van hengst nummer 163. 163. 163, 163, 163. Wout van Stal Vrolijk. Een zoon van Tiede 501 komt uit een sterk dubbel aanmerrie van Bartele 472. Fokker-eigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. De nummer 163 dus. Tiede 501, dan Bartele 472. Dan de hengst Abel 344.
Dan zijn we nu aangekomen bij hengst nummer 166. 166 in de keuringsbaan. 166, 166. 166. Tristan van Buren. Is een zoon van de Mathies 504. Komt uit een stersport dubbel A-merrie van Ilke 382. Fokeigenaar J.J. Poelens uit Nes, Ameland. En dit is een hengst van 2022. Dus nummer 166, Norbert 444 is de vader van deze hengst. Mathies 504, dan Ilke 382 en daarachter Brandus 345. En dan de bezichtiging nummer 2 van hengst nummer 178 gaat beginnen. 178, 178, 178, 178. Wiert H. van Brechtje. Een zoon van Tiede 501 komt uit een stermerrie van de hengst Torben 466.
en werd gefokt door M.W. Haverkamp in Linden. Eigenaren zijn A. Luttikhuizen uit Kootwijkerbroek en Linda van Wikselaar Harskamp. Nummer 178 er dus Tiede 501, dan Torben 466 en Dordtsen 420. Presentatie van hengst nummer 215. De nummer 215 in de tweede bezichtiging. 215, 215, 215, Jip van Dulven. Zoon van Ulbrand, 502. Uit een modelpreferente prestatie dubbel A-merrie van Schalke
397. Fokt en in bezit van de WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. De nummer 215, Ulbrand 502, dan Tjalke 397 en Jasper 366. En dames en heren, gaan naar hengst nummer 284. De nummer 284 is binnen. It's de nummer 284. Die nummer 284. De nummer 284. Sylvester van Zomerstaten. Een zoon van Gosse 526. Uit de Stersport dubbel A-merrie van Hessel 480. Fokker-eigenaren Zomerstaten BV in Mijnsherenland. Dus de nummer 284
Gossen 526, dan Hessel 480 en Onne 376. Vanmorgen om 8 uur de eerste hengst, dames en heren, zijn entree hier maken in de tweede bezichtiging. De laatste hengst van vandaag is inmiddels binnen. Voordat we straks met het spectaculaire hengstenbal verder gaan, gaan we nog even kijken naar de nummer 358. 358 opgesteld. 358, 358, 358, Wietse van Veldzicht.
Een zoon van Herre 524 uit de Kroon dubbel A-merrie van Harmen 424. Fokkerseigenaren Gert van Dijkhuizen en Margriet Greffion te Vollega. De laatste 358 Herre 524, dan Harmen 424 en daarachter de hengst Jurjen 303. Prachtige presentatie van de hengst in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 358 was de laatste. En dan gaan ze nu in zijn geheel weer binnenkomen. Exact op tijd de dop gesmeerd. Groep 8 maakt zijn opwachting. Zo dadelijk bekendmaking en huldiging van de fokkers, eigenaren van de aangewezen hengsten uit groepen 7 en 8.
En uit de eerste 7 groepen werden 20 hengsten uitgenodigd om gepresenteerd te worden bij de voorrijdagen. Kijken wat er eventueel nog gaat bijkomen uit deze laatste groep. De uitslag van groep 8, de laatste groep van vandaag. We beginnen met nummer 41. Een hengst met een goede rasuitstraling, veel front, die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mag zijn. Hengst met een goede schouderligging, ook een goede bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook correct, iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets krachtiger in het achterbeen door mogen treden. Dus ook iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een draf die iets meer oprichting mag laten zien. Wel met voldoende buiging in het achterbeen, maar de hengst mist hierin nog wat balans en wat lichaamsgebruik. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. Nummer 163, een hele jeugdige hengst met een sierlijke beleiding. Mooi in het front. Is verder correct gebouwd. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf zien we een draf die toch op dit moment de kracht iets mist. Ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen.
Nummer 166, een 4-jarige hengst met heel veel rasuitstraling, veel behang, veel lengte in de hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Hengst zou duidelijk in de bovenlijn sterker mogen zijn, met name op de rug. Het wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we wel een stap die voldoende takmatig is, maar die iets meer buiging mag laten zien in het spronggewricht. Ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Wel een hengst met een functionele draf. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. (178), een hele jeugdige hengst met heel veel rasuitstraling, een hele sierlijke belijning, veel front. Een hengst die evenredig gebouwd is, ook met veel lengte in het voorbeen. Hengst beschikt over fijn en hard beenwerk, is ook correct gesteld in de hoek van het achterbeen. In de stap zien we een stap die toch iets kort is, iets buiging mist, is wel correct voor. In de draf maakt hij voldoende ruimte en voldoende kracht. Deze hengst gaan we wel meenemen naar de voorrijdag. Dan nummer 215, een hoogbenige, langgelijnde, grote, ramige hengst met heel veel lengte in de hals. Ook heel veel lengte in het voorbeen met een correcte bovenlijn. Hengst is erg kort en erg hellend in het kruis. Beenwerk is hard en droog. Ook fijn beenwerk, is wel sabelbenig in het achterbeen. Hengst stapt met voldoende ruimte en voldoende tact. In de draf zien we een hele opwaartse draf met heel veel kracht en heel veel balans. Deze hengst gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 284, een hengst met voldoende jeugdopdruk, iets lang hoofd. Een hengst met een hele lange hals en een lichte hoofd-halsaansluiting is voldoende in de bovenlijn. Zou op de lendenen wel iets geslotener mogen zijn, ook iets meer breedte in de lendenen mogen hebben. Is een hengst met veel lengte in het voorbeen. Hengst beschikt over hard en droog beenwerk. Is lang gekoot. In de stap zien we een ruime, takmatige stap. Die wel iets meer buiging in het spronggewricht mag hebben. Is heel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een hengst met een opwaartse draf en een heel sterk achterbeengebruik. Hengst kan ook schakelen in de draf. We gaan deze hengst meenemen naar de voorrijdagen. Dan 358, een hengst met een goede rasuitstraling, veel front. Zou iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mogen zijn. In de bovenlijn kan de hengst iets sterker zijn, met name ook op het rug- en lendengedeelte. Heeft wel een voldoende lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is wel iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap zien we toch een wisselend beeld. De hengst blijft daarin iets kort en iets gehaast. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte, maar de hengst mist daarbij de oprichting. Ook iets de kracht en zou iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Dit was de laatste hengst van vandaag. Eigenaren en fokkers gefeliciteerd met de resultaten. En we hopen u morgen weer te zien op de tweede dag van de tweede bezichtiging. Tot ziens. Dankjewel hengstenkeuringcommissie, voorzitter Corrie Terstra van der Meer en Ellen van Gastel, Popke van der Meulen. En vandaag al die hengsten in hun tweede bezichtiging beoordeeld. Daarvoor dank. Aan deze laatste groep komen er bij nummer 178, 215 en 284
Dan halen we ook de hengsten bij van groep 7. De nummers 156, 161 en 359. Als ik het wel heb, hebben we dus 23 hengsten die doorverwezen zijn tot nu toe. Weer een uitnodiging aan de fokkers, eigenaren die bij deze hengsten horen, die zijn doorverwezen. Dit is uw moment. De hengsten komen terug. Ja, dames en heren, huldiging van fokkers, eigenaren. We beginnen met de hengst nummer 156, Wiebe T. van Sessing. Zoon van Tjebbe 500, maal Uldrik 457. Wat een dag voor de mini tank invrager. Staan opnieuw hier in de piste. Proficiat. 161, Zero van de Herenbrink. Van Tjebbe 500, maal Menne 496. Fokkers-eigenaar stal Herenbrink in Lierde-Holthuis. 359, Ipe van de Marsplets. Zoon van Hilbrand 525, maal Tiemen 503. Gefokt door M. Akkerman, Aldeborn. Dat is natuurlijk Marnijk Akkerman. En J.J. Akkerman, Sint-Jacobi Parochie. In bezit van de broeders van Mane Ede en A. Thomassen in Lunteren. ...178 Wiert H. van Brechtje van Tiede 501, maal Torben 466. Gefokt bij MW Havenkamp Linden, eigenaren A. Luttighuizen, Kootwerkerbroek en Linda van Wikselaar uit Harskamp. 215 Jip van Dulven van Ulbran 502, maal Tjalke 397. Fokker, eigenaar WPH van Tilborg, Wijk en Aalburg. En de nummer 284, Sylvester van Zomerstaten van Gossen 526, maal Hessel 480. Fokker, eigenaar Zomerstaten BV in Mijnserenland.
Hulde van onze hengstenkeuringscommissie en de fokkers-eigenaren achter deze hengsten. Nogmaals van harte gefeliciteerd. Ronde verder op weg met veel vertrouwen richting de voorrijdagen. Proficiat. Alles weer vastgelegd door DigiShots. Mooi, we zagen even de mensen achter deze hengsten, dames en heren, fokkers-eigenaren. Dit was weer uw moment, zeg ik altijd maar zo is het ook absoluut. Proficiat, komen hengsten nog een keer voorbij. 23 hengsten van vandaag gaan een ronde verder. Mits het sperma-onderzoek goed is en de veterinaire keuring goed is. Op weg naar de voorrijdagen.